Ik zelf ben Frank Timmers. Ik heb het bedrijf met mijn broer Rob Timmers. We hebben het bedrijf in 1996 overgenomen van onze oom, waar we ook jarenlang in dienst gezeten hebben en waar we samen het bedrijf mee ingegroeid zijn. Momenteel hebben we 25 medewerkers in dienst, waarvan een 7-8-tal continu in de landbouw actief zijn. Onze werkzaamheden bestaan uit mest, gras, granen, maïs, bieten en aardappelen, grondverzet en transport. Wij hebben van origine altijd Duits gereden. Na onze overname zijn we bij ons huidige merk Fendt terechtgekomen, ook door het proberen van een ander merk. Daar de voordelen van gezien, zodoende zijn we toen eigenlijk altijd overgestapt van langzamerhand van Duits naar Fendt. Terwijl Duits ook nog vertegenwoordigd is met een aantal trekkers. En nu, dus bijna 25 jaar later, hebben we een John Deere, een 6-serie 195R op demo. En die willen we ook proberen. En daar hebben we afspraken over gemaakt voor daar een periode die trekker hier op ons bedrijf allerlei werkzaamheden laten te doen, van maïs zaaien, nu de grootpakkenpers. Er wordt nog naar de gemaaid mee en diverse dingen dat we die trekker kunnen vergelijken met onze Fendt-trekkers. We willen een demo-machine langer hebben, meer kunnen gebruiken, breder kunnen inzetten. In het verleden hebben we vaker van allerlei merken demo-machines gehad, maar dan is 1 of 2 dagen of 3 dagen is gewoon te kort voor een behoorlijke indruk te krijgen van de machine. Daarom kunnen we deze trekker nu ongeveer 500 uur gebruiken en dat bevalt dus op dit moment goed. Deze constructie is waar wij wat mee kunnen als loonbedrijf Timmers. Dat we dan een gedegen demo, gebruikerservaring van verschillende jongens van ons bedrijf kunnen overleggen en mogelijk in de toekomst kunnen beslissen van dat John Deere een vervolg krijgt bij loonbedrijf Timmers. Dat het wordt goed uitgelegd bij allerlei soorten vragen. Kunnen we bij hen terecht? We kunnen bellen, we kunnen mailen, ze komen langs. Ze komen uit hunzelf ook langs, dat ze zeggen van we willen nog wat meer uitleggen van de trekker en dergelijke. Dus op dit moment is onze indruk goed. We vergelijken ze dan bij ons op het bedrijf met ongeveer soortgelijke trekkers qua vermogen of qua type en alles. En dan zijn de ervaringen op dit moment heel positief. Het brandstofverbruik houden we een beetje bij met dezelfde werkzaamheden natuurlijk, naast elkaar, dezelfde percelen. Scoort die hetzelfde, in ieder geval zeker niet slechter als onze gangbare trekkers. Dus dat zijn ook positieve punten. Het rijden met de trekker zelf is natuurlijk, zoals bij iedere nieuwe trekker, even wennen, want er zitten heel veel tegenwoordig op en ieder trekker doet de bediening een beetje anders maken, maar de ervaring van het rijgenot in de trekker is goed. Dus het is goed zicht, loop lekker over de wegen en alles. Dus de klimaatbeheersing in de cabine is goed. Dus dat zijn allemaal positieve punten van deze trekker. Wat er zeker niet tegenvallen en ook niet onderdoen gelijkwaardig zijn als onze Fendt-trekkers wat we op dit moment hebben. Dus dat mogen we helemaal niet verklagen. Dat is heel goed. En dat kan dus ook betekenen dat we misschien in de toekomst verder gaan met dit merk. Of in ieder geval erbij komt van dit merk. Proberen we deze trekker te vergelijken met onze Fendt 724. Op papier een beetje zwaarder, maar het mag gezegd worden dat deze trekker qua vermogen niet onderdoet voor onze Fendt 724. Dus dat is op dat gebied heel positief voor deze trekker. Er zijn een paar puntjes in de cabine, zal ik maar zeggen, qua de chauffeurs, zeggen de ligging van de cabine is dan wat anders
als onze gangbare trekkers van de fans op het zicht naar achteren. Dat is een heel klein minpuntje wat we ervaren nu. Er is heel goed mee te werken, maar het is een beetje anders als onze cabines op de fans. Het dagelijks onderhoud van deze trekker is, wat ik hoor van onze chauffeurs, goed te doen. De koeling is goed bereikbaar, goed schoon te maken. De luchtfilter zit erboven, zou wat beter bereikbaar kunnen zijn, maar is toch goed te doen. En de rest van het onderhoud hebben we natuurlijk op deze korte periode nog niet veel dingen tegenkomen of wat we hebben moeten uitvoeren. Dus kan ik op dit moment, wat ik hoor, niet veel van zeggen. Dat zal de toekomst dan ook moeten uitwijzen. Door de positieve ervaring van deze trekker en de dealer is de kans groot dat wij verder willen gaan met een John Deere trekker. Ik ben René, ik ben werkzaam bij loonbedrijf Timmers in Schimmer. We hebben een John Deere 695R op demo. We hebben verschillende werkzaamheden met de trekker gedaan. Op het moment zijn we aan het persen ermee. We hebben maïs gezaaid in het voorjaar. Het is een mooie compacte trekker, wendbaar. In vergelijking met een Fendt 724, genoeg vermogen, komt goed uit de voeten. De joystick, de Command Pro, die ligt lekker in de hand. Schakelt lekker, of pakt hem lekker over van de voetpedaal naar de hand en andersom. Het veercomfort van de trekker is heel goed. Loopt lekker over de weg. De gewichtsverdeling is net wat beter dan bij de Fendt, denk ik. We kunnen nu zonder frontgewicht zaaien waar we voorheen 1000 kilo voor in hadden hangen.